vrijwilligers bij Koningsdag. Samen met een aantal andere collega-ondernemers hier hebben wij Koningsdag georganiseerd. Gezien het weer mogen we denk ik niet klagen. We hebben gisteren op het laatste moment nog een tent geregeld. Dus dat het grootste deel van de activiteiten kon doorgaan. Dus we zijn tevreden. Goeiedag, van harte welkom. We zijn vandaag op Koningsdag hier op het Spuitplein te Braskus. De introductie van de American Barbecue Trailer. We werken met een low smoker American Barbecue, Fast and Furious houtgestookte barbecue en ambachtelijk vlees. Alles eigen gemaakte sauzen, super lekker. Kom daar ook eens van genieten.